Hallo, ik ben Jorgen hier en ik ga slakken als huisdier. Ik ga in een koninenkooi. We hebben die kaas nog in het dien. Ik heb nog een lietsbakje, een soort van vissenkom. Daar ik dan de liedjes slakken in doe. Ik vind de slakken zo leuk omdat ze zo sloom binnen. En ze zijn een mooi huisje. En hoe lang hoort nog slakken als huisdier? Lang. Misschien wel 2-3 jaar nog. Binnen de slakken die vreun? Ja, wel erg met vrienden. Elke dag als ik naar een shirt, dan neem ik naar mij. Hoe is het met hij? Ja, wel goed. Ja? Jawel. En de slakken? Nou ja, de slakkenkooi is helemaal fut, alleen dan gaan we nog de grote slak. Oh? Maar al die lietse slakjes die hier is, die ben al je voort? Ja. Oh? Waarom dan? In de zomervakantie, toen komen we op vakantie. Alleen dan kunnen de slakken net mooi. Oké. En toen is ze al hier loslid? Ja. Jeetje. En daarna, heeft het niet meer oppakt? Nee. Nee. Toen dacht ik, nou ja, het is nog wel gewoon mijn hobby om ze nog te beginnen. Alleen denk ja, het is net meer dagelijks iets om nog te doen. Wat ben je nou aan het doen met die skelter? De slakken aan het uitletten. En om ze frisse lucht te krijgen. Maar ja, op dat filmpje hebben we toen op Facebook zetten. En toen kwam eruit dat iemand nog een slak, ja, die moest er eigenlijk vernomen dat hij eigenlijk weinig aandacht kreeg. Dus toen hebben wij zo naar de wijn dan hoeden. Een grote slak? Ja. En wat is dat voor slak? Een Afrikaanse reuzenslak. Hij is enorm. Ja. Dat is het oor, zoals al die liedjes. Ja. Giest ik maar deze te fietsen? Nou, maar deze weet het hem net. Nee? Nee, want deze moet warmte hebben. Oké. Dus deze komt net buiten. Nee. En doe nog wel? Ik nog wel. Oké. Maar dit is zijn plakje, Johan. Ja. Maar hoe vaak is hem dan de druut? Nou, meestal als ik wel hek hem er nul uit. Ja? Ja. En wat dorst dan maar? Dan denk ik maar een watje. En wat dorst dan? En dan haal ik een beetje op mijn hoorn. Dat u uw verhaal uitslakken.